Martin Ver. Martin Ver, Office SNT. Aha. Wie sin aan een manager. Ooh, hey, fur. Has je been sure? Throw it. Karsana has reaching her Taishan. Fjuminione, Brutenskingen, Haifu, Schalschajolie. Lexi catch van Stakum. Ik wil me al nu. Nico, en neem je voor je. Kirst, Shaw and Planner. Usan Shaw, agus me sin, and sin hasin dó Ceanich and Shaw. Hookie. Catch me a little such. Hassan Yoro. Oh, mocha. Hier meer of tjutjes. Is thuis. Hij is in die persoon toch goed thuis. Jij hebt ja. En wil het haak gezorgd. Is ja. Meestal thuis worst het. Wil veel meer nodig. Oh, thuis bal. Well, here car station. You know when Shen fat and the teacher? Yeah, catch your shusha. A glass cook thuis booking. En is je daar? Chef. Had je niet.